Tippy. Ik woon bij opa en Bomma en ik mocht weer mee op stap. Bomma zit al klaar met het boek om mijn avontuur te vertellen. Nee, niet één avontuur vandaag. Deze keer zijn het twee avonturen. Twee keer een mollenverhaal. Luister maar. Kunnen we vertrekken? Hoor ik opa roepen. Waf, snel de rugzak in. We fietsen een stukje en stoppen dan bij een kleine rivier. Ik ren eerst een bloemenwei in. Hallo Vlinda, met je mooie koninginnenjurk aan. Oh, een hommel. Waf, hommel de bommel. Is de honing weer zoet vandaag? Oh, voorzichtig. Een spinnenweb. Blijf af met die poten, hoor ik een klein stemmetje. Waf, waar zit je spin? Oh, daar, in een klein hoekje verstopt. Ik kom er heus niet aan, hoor. Ik heb geen zin in die plakdraadjes van jouw web. Des te beter, zegt de spin. Ik ren verder. Hé, een zebra-rups. Tippy, waar ben je? Hoor ik Bomma roepen. Waf, waf. Ik ren naar het pad langs de run. Waf, een heleboel zandhopen in het gras. Ha, deze hoop is pas gemaakt. De aarde is vers omgewoeld. Ik ruik een vreemde lucht. Die geur ken ik niet. Waf, waf. Woont hier iemand? Ik hoor niets. Voorzichtig schuif ik wat met het zand. Niets te zien in de aarde. Dan krap ik flink in de hoop. Het zand vliegt alle kanten uit. Ho, ho, wie zit er aan mijn hoop? Hoor ik een stem uit de grond. Waf, waf, ik hè. Ga van mijn hoop af. Honden mogen niet krabben aan mijn huis. Ja, maar ik ben Tippy. Ik wil weten wie hier woont. Dat is nogal logisch. Bij een molshoop woont een mol. Waf, een mol? Hoe heet jij dan? Ik heet Molly. Nee! Wat nee? Molly is een knuffel. Hij logeert vaak bij ons. Ik ben Molly van de Run en ik wens geen geknuffel. Twee Molly's, kei gaaf. Molly, kom eens even uit je huis. Ik wil je zien. Ik wil zien of je op onze Molly lijkt. Ik voel de aarde een beetje bewegen. En ik zie grote roze poten uit de hoop komen. En dan een zwarte kop. Boh, de zon, roept de mol. En meteen is hij weer verdwenen. Waf, waf. Moet je Tippy op die molshoop zien, zegt Bomma. Opa heeft zijn telefoon al klaar. Waf, waf. Ik kijk in het gat van de hoop. Molly, Molly, kom op de foto, roep ik. Hoor ik uit de diepte. Waf, wat zeg je? Ik wil helemaal niet op de foto. Molly, kom nou. Opa is heel lief. Ik leg mijn oor tegen het gat. Maar Molly zit zo diep in de grond. Ik kan hem niet verstaan. Kom Tippy, mollen houden niet van daglicht. Molly laat zich nooit zien als de zon schijnt. Maar daar maakte Bomma een vergissing. Luister maar naar het tweede mollenverhaal. Ik ben met opa en Bomma in Amsterdam-Noord bij de kinderen. Opa en de kinderen gaan met de fiets naar de bakker. Ik mag mee in de rugzak op de bakfiets. Opeens roept Soekie, stop, stop, kijk daar, stop, een mol. Ze vliegen van de fiets.
Opa grijpt zijn telefoon. Hij maakt heel veel foto's. En kijk eens wat hij dan ook nog filmt. Kijk, hij is aan het eten. Ik zat boven in de tas. Waf, waf, opa, laat mij eruit. Ik wil uit de tas. Ik wil naar dat molletje toe, riep ik. Maar opa had het veel te druk met zijn filmpje. Ik klom zelf maar uit de tas en sprong op de stoep. Maar oh, dat molletje zag mij en begon ineens heel hard achteruit te rennen. Hij knotste bijna tegen de schoen van Skip. En toen verdween hij in zijn mollengang. Waf, waf, molletje, niet bang zijn. Ik ben een mollenvriend. Kom nog eens rennen, molletje, riep ik. Maar de mol bleef in zijn mollenhuis in de grond. Oh, waf, mag ik het filmpje van de mol nog een keer zien? Alsjeblieft, mag het? Ja, daar komt hij. Kijk, hij is aan het eten. Echt een grappig bolletje, hè? Thuis in de tuin ga ik ook proberen om achteruit te lopen. Dat is super moeilijk, hoor. Ik val iedere keer op mijn gatje. Mijn poten willen eigenlijk alleen maar vooruit lopen. Oh, dan lig ik weer. Nou, lieve mensen, groot en klein, Bomma heeft heel veel verhalen over mij verteld. Maar dit was het laatste. Ik moet afscheid van jullie gaan nemen. Ik ga een tijdje bij de kinderen in Amsterdam logeren. Dat wil Jula zo graag. Het is daar ook gezellig. Ik heb al een heleboel nieuwe vrienden. Bomma gaat geen nieuwe belevenissen meer van mij vertellen. Zoeken jullie maar op internet naar mijn oude avonturen. In Amsterdam zeggen ze doei als ze weggaan. Of doeg. Maar ik roep voor de laatste keer. Waf, waf. Houdoe. Houdoe.